SQL uitvoeren met de Inventive Query Tool. In deze video zie je hoe je de Inventive Query Tool kunt gebruiken. De Query Tool vind je bij alle Inventive producten en is ook los verkrijgbaar. Het is vergelijkbaar met bijvoorbeeld Toad of Squirrel SQL. Met de Query Tool kun je SQL statements uitvoeren. Je kunt gegevens opvragen en bewerken. De resultaten kun je exporteren naar een Excel spreadsheet en vanuit Microsoft Excel verder verwerken. Daarnaast kun je Oracle PL SQL uitvoeren. Het maakt niet uit of je gebruik maakt van Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, Microsoft Word, Inventive Studio of Inventive Vision en Inventive Estate met Microsoft Outlook. Overal tref je de Query Tool aan. Als je het Query-programma start, dan word je aangemeld op de bedrijfslaag van Inventive. Hier kan je vervolgens queries uitvoeren. De SQL query geef je op door in de bovenste helft van dit venster de query in te voeren. Dit is een voorbeeld van een query. Druk op de toetscombinatie Ctrl-Enter als je de SQL query wilt uitvoeren. In de onderste helft van het scherm zie je de resultaten van de query. Je kunt kolommen breder of smaller maken of onderling verwisselen. Ook kun je de gegevens groeperen. Je kunt de gegevens behalve naar Excel ook naar PDF en XPS exporteren. Om de resultaten naar Excel te exporteren moet je de bestandsnaam van het gewenste Excel-werkboek opgeven. Het Excel-werkboek bevat de gegevens met dezelfde groepering als in de resultatenlijst van de Query Tool. Hier zie je een groepering op de kolom Bijgewerkt door en vervolgens de gegevens die je hebt gezien in de Query Tool. Ook kun je met de Query Tool complexe bedrijfsobjecten gebruiken. In dit geval gebruik je de lijst van projecten. De lijst van projecten is altijd beveiligd. Afhankelijk van hoe je aangemeld bent, zie je sommige projecten wel of niet. De Query Tool is volledig geïntegreerd binnen de Inventive bedrijfslaag. Het Query-programma houdt rekening met de beveiliging. Je ziet dus alleen de projecten waar je rechten op hebt gekregen. Anders had je geen enkel project gezien. Soms heb je een bedrijfsobject, een database view, waar veel kolommen in zitten. Je kunt scrollen door de tabel met resultaten. Maar je kunt ook de lijst van kolommen opvragen. Daarvoor zet je de cursor op de naam van het bedrijfsobject. Daarna druk je op F4 of je kiest uit het menu de optie Beschrijven. De Query Tool laat dan zien welke kolommen het bedrijfsobject heeft en wat de bijbehorende omschrijving en soort gegevens zijn. Ook hier kun je alle gegevens opvragen en groeperen. Sluit het beschrijvingsvenster en maak kennis met andere mogelijkheden. De queries worden gespecificeerd in SQL. SQL is een gestandaardiseerde programmeertaal. Binnen de Oracle Database kennen we ook Oracle PL SQL. Binnen de Inventive Query Tool kun je ook Oracle PL SQL uitvoeren. Dit gaat als volgt. Dit is een stukje PL SQL code die een regel tekst afdrukt. Om afgedrukte tekst op te vangen moet je eerst via de rode knop de zogenaamde DBMS uitvoer activeren. Als je de PL SQL uitvoert met Ctrl-Enter verschijnt vervolgens het resultaat daarvan in het tabblad DBMS uitvoer. Het kan ook een complexer stuk PL SQL zijn.
De Inventive Query Tool kan je ook vertellen hoe een bepaalde SQL query uitgevoerd zal gaan worden. Dat kan met toetsencombinatie Ctrl-E of via het menu. In de Oracle-literatuur zie je vaak de term Explain Plan hiervoor. Deze query zal volledig de tabel met de naam BUBS-codes aflopen en vervolgens de gegevens afdrukken. Bij een complete query, zoals de projectenlijst, ziet dit zogenaamde executieplan er indrukwekkender uit. Je ziet hier exact hoe deze query uitgevoerd zal worden. Daarnaast kun je in de geschiedenis zien welke statements uitgevoerd zijn en hoe lang dat geduurd heeft. Hier kun je zien dat deze query 5 seconden heeft geduurd. Deze vergelijkbare query heeft 64 milliseconden geduurd. En deze een halve seconde. De PL-SQL met afdrukken via DBMS Output heeft een paar milliseconden geduurd. Uiteraard werkt de Inventive Query Tool met alle soorten verbindingen die door de Inventive producten ondersteund worden. Je kunt rechtstreeks via het netwerk een verbinding leggen met hulp van Oracle SQL Net. Maar je kunt ook via webservices over het internet je Oracle database benaderen op precies dezelfde manier als met SQL Net. En natuurlijk kun je ook met de Inventive Query Tool tijdreizen door je gegevens, ook zonder Oracle Flashback. Bedankt voor je aandacht. Heb je nog vragen? Ga naar www.inventive.com of e-mail naar info@inventive.com.